De etappe van Drachten-Nesnits is op papier een makkelijke. Uitzijn van 1 punt, de oerstek van het Prinses Margrietkanaal. Maar in de praktijk gaat het van dit gevaarlijke punt al mis. Ben je pannen? Ja. Een prottenboot met mankementen, dat troch het deelnemersveld een eind wel leidt. Maar ja, het wie ik wel leuk, die twee die we zien. Hè. En hoe lang is dat nog, Lien? Nou, de eerste weer 12 uur en de andere weer 20 uur wel ook. Ja. En hoe laat is het nou? Oei, ja, wien. De taskogers zo'n kant geniertje van de zinnen en de enkele boot die het voorbij komt. Gewoon leuk dat ze die jonge mensen naar me bezig zijn. Ja, het is leuk om het te volgen. Ja, dus. Die mensen zetten zich er echt voor in. En dat geldt ook gewoon, dit is de toekomst. Ja, dan hebben de meeste mensen die er aan die denken, het is een aardigheidje meer niet. Maar het is niet, het is een serieuze zaak. Koppie jongens! Na de bregebied erheen matten de boten de Snitser maar op. Daar komen ze bij en waar om in groepjes de oerstek te maaien. Dat is een spannend moment. We beginnen met deze club die hier leidt, dan gaan we nog maar over het kanaal. We go take cross over the channel. Will you go with us, please? Twee boten van de organisatie houden aan beide kanten de recreatieveer te paas staan. Ze kunnen de Lietse zinnenboten het kruispunt oerstekken. Lenen voor Jelle, mijn kant is vrij. Maar ik het jocht van de sterkste yield op het wetter. Voor de vrachtskippen wacht het Elsen niet om de oerstek naar de herstart te maaien.